belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De scholen zijn weer open op Curaçao, maar dat ging niet overal even makkelijk. Volgens de directeur van het katholiek onderwijs op Curaçao, mevrouw Royla Pierre, wordt er op sommige scholen om en om les gegeven in de klassen, omdat er veel docenten ziek thuis zijn vanwege COVID of vanwege quarantaine niet naar de klas kunnen komen. Volgens de directeur van het protestantse onderwijs, Magali van der Bun-George, is er een plan gemaakt om toch les te kunnen geven, terwijl er vanuit wordt gegaan dat tussen de 5 tot 10% van de docenten niet voor de klas kan verschijnen. COVID blijft toenemen op Curaçao. Op zondag registreerde de overheid 11.825 actieve besmettingen. Ruim een week eerder betrof het ruim 8.000 gevallen en een week daarvoor bijna 4.000. Dat betekent dat binnen 2 weken tijd het aantal besmettingen meer dan 3 keer zo groot is geworden op Curaçao. Zondag lagen 47 coronapatiënten in het ziekenhuis, waarvan 13 op de intensive care. Op 8 januari, 8 dagen eerder, waren dat nog 20 patiënten en 6 personen op de IC. In 8 dagen tijd zijn er 13 patiënten overleden. Het dodental sinds maart 2020 is daarmee op 206 gekomen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra seu centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De nieuwe minister van Volksgezondheid in Nederland, Ernst Kuipers, heeft cijfers bekendgemaakt over het aantal vaccinaties op Curaçao. 59% van de totale bevolking heeft 2 vaccinaties gehad, aldus Kuipers. Van alle mensen die 2 vaccinaties hebben gehad en ouder zijn dan 18 jaar, heeft 32% een boostershot gehad. Vergeleken met de andere Caribische eilanden in het Koninkrijk scoort Curaçao niet slecht, zo blijkt uit de cijfers. Hoewel de coronamaatregelen nog steeds van kracht zijn, hebben 30 mensen illegaal een feestje gebouwd op Bahia Beach dit weekend. De politie heeft het feest stopgezet en heeft alle mensen die aanwezig zijn een procesverbaal gegeven omdat ze zich niet aan de coronaregels hielden. Op sociale media waren afgelopen weekend beelden te zien van een man die afgelopen zaterdag op de luchthaven van Curaçao gillend door de ruimtes liep. De man bleek later veel bolletjes te hebben geslikt en was bang dat een van de bolletjes met drugs zou knappen in zijn lichaam en hij daardoor zou overlijden. De man moest door verschillende politieagenten onder controle worden gehouden en is daarna met de ambulance met spoed naar het ziekenhuis gebracht. De politie heeft eerder aangegeven dat ze mensen die zich schuldig maken aan het vieren op de illegale weg gestraft kunnen worden doordat de voertuigen in beslag worden genomen.
Afgelopen weekend zijn 2 auto's in beslag genomen. Volgens de politie was duidelijk zichtbaar op videobeelden dat de bestuurders zich schuldig hebben gemaakt aan het illegaal fieveren. Onrust binnen de Curaçaose voetbalwereld nadat de voormalig directeur internationale zaken van de FFK, Hasni Al-Hage, in een brief oud-voorzitter Jean-Francisca heeft beschuldigd van het lastigvallen van haar persoon. De directie van de FFK vergadert morgen over de zaak en de Caribbean Football Union, CFU, wil zo snel mogelijk duidelijkheid. Vicepresident van de FFK, Stanley Coffey, zegt dat de hele situatie het Curaçaose voetbal in zijn geheel aan het beschadigen is. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.